Beste mensen, we hadden een grote snetactie vanuit het Rijendwarpen. De opbrengst is voor Oekraïne. Deze mensen gaan geld nodig. De inschrijflisten lezen bij de Spar, de Boei en hier bij de Rijendwarpen. Je kan ook bestellen via info@detrijendwarpen.com. Wil even je telefoonnummer vermelden. De snet kan op donderdag 24 maart vanaf 4 uur tot jongens zo'n uur ophellen we in het Rijendwarpen. Doe je met grote Balsnet. Attentie, attentie. Grote snertactie vanuit de Rijendwarpen. Opbrengst is via Oekraïne. De inschrijflisten lezen bij de Friese Boys, de Spar, de Boei en de Rijendwarpen. Of bestellen via info@detrijendwarpen.com. De snert kan op donderdag 24 maart vanaf 4 uur in de Rijendwarpen ophellen worden. Doe je hem ek mij? Grote Balsnet.